Wat staat er op het menu? Dan krijg je wat smoorbief met kroederis, rendang op zijn Janko's. Dus eigen recept. Wat is het speciale van Janko dan? Wat er, Nou, mijn eigen kroeden wat daar voegen en het goede vlees eventjes in keepie. Dus dat is dan het speciale van Janko. Ik denk dat de Indonesische restaurant het hele worstkleermaatje zo. Ik doe het op mijn eigen manier. Ben ik Broekse woord natuurlijk. Dus het is, Daarom, ja. dus dat maak ik net te moeilijk worden. Ik had nooit gedacht dat wij dit met z'n vieren was. Want toen de corona kwam, toen dachten we, hey, een paar maanden dan ben we er wel aan. Maar ja, dat is nou zo, hè? Ja. Dus dan moet je creatief worden. Dan ben je creatiever en ik ben een hele creatieve man. Dus, en die verzint zulke leuke dingen. Dus zo staan we weer met z'n vieren. Wat maken we? Dat was onze eerste reactie voor hier, wat ben het tegen, een 3 maart of zo. En dan is de eerste paar weken best wel verslaan op een bank. En, maar toen zijn we een paar weken van, hé jongens, kom op, hup, ervoor. En wat kunnen we wel? Want dat is dan op een gegeven moment was net meer kerst, dat wordt wel voor die bepaald. En nou ja, afvalmaaltijd, ja, hebben we nog nooit in. Nee, hebben we nog nooit in. En toen de eerste keer, ik weet nog dat ik toen zei 50, 60 maaltijden. Dat zou hartstikke mooi wezen. En de eerste keer weer nasi met saté, wat weet je? Ik 270 geloof ik. Dus, en dat op 1 dag. Dus dat weet ik wel niet van de keren dat we wel een beetje stress in. Nou ja, ik leer er eerst ik wat van. Ja? En er zijn nog steeds een hele grote ploeg mensen die komen, dus dan is het nog steeds goed, denk ik. Ja? Heel druk blij mij dat het in het dorp zak in. Ja, zeker. Het is wel lekker makkelijk. Ja, hè? Ja, zeker. En ik lekker? Het is alle keer lekker. Ja. Ja, we genieten er echt van. Hoi, lekker eten! Hoe is dit nou zo met Heid en Mem? Gezellig, Ja? heel gezellig. Ja, ben we nog even, elke week ben we in biokoor en het gaat ook als een trein, dus het gaat zo mooi als wat. Het is wel vrijwillig, zeg maar, dat we hier... Ja, we doen dit ja, dit is... Dat is een strekverhaal. Ja, dit is een Trap je strekverhaal. net in. Denk nou goed wat zij ze verzet. Ja, we doen dit vrijwillig en ja, het is zo leuk als wat. Hoe gaat het met die broeken? Ja, Ja? Hij doet ik al een beetje zijn best. ja, hij doet zijn best en verder meer kinderen net. Dan heeft hij even pauze. Ja, even tussendoor. Ja. En hoe is dit voor jou? Ja, een beetje saai. Maar. Wat is die taak, Joert? Ik maak het eten in de tasjes dan. Nee, een beetje zitten. Ja. Zo. Ja, daar ben ik best wel goed in. Dus ja. In zitten. Ja. Ja. Bevalt me ook wel. Goeie, groeten. Maar wat vies zo mooi aan het vak? Ja, nou staat het omgaan met meisjes. Nou, en ik vind eten klein maatje, vond ik thuis ook altijd wel al heel leuk. Het is nou een hele hoge hoeveelheid. Maar ik ken net een koksopleiding, dus ik ken mezelf een heel soort dingen, ik mezelf gewoon leerd. Ik wil het liefst natuurlijk naar de hotelschool in Ljouweta. Dat lijkt me wel heel leuk. En nou, dat roep ik al heel lang, dat ik letterlijk naar een restaurant of sites wil gaan. Zie je nou ook wel eens eten? Ja, thuis zie ik wel eens eten. Net altijd, want dus hij doet natuurlijk het liefste. Maar ja, het maat, of het is hij het voor, dus dan kan ik altijd wel eten sieren. En wist al beter dan ze die Heid? Nou, dat lukt net zo gauw en ik denk dat het ook nog wel een wordt. Goed opleiden, jongen. Wat hier goed is is dat mij een mooiste haar wel heeft. Ja. Ja. En ik zei ze al ik kan heerlijk bij die eten. Dan doet het mooi weg. Dus een tip voor alle vrouwen.